Academie Noord presenteert Dragon City. Deze film werd gemaakt door Boris Kloetens enzovoort. 1 en 2 jaar jongerenateliers Academie Noord. Klas Sigrid Thibault. Het is erin, wat is dit bezig? Wat? Nee! Vijf! Politie! Te end! Met de gewaardeerde medewerking van de politie van Braschaat. Enkele wilde konijnen, garage Rita, Doris de Draak, de reuzenkraak en een man in een gek.